from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Voor de zomer van ZVL ben ik vandaag in Ede. Ik sta hier op het dorpsplein en hier onder mij liep vroeger de rivier de E, waar uiteraard het dorp naar vernoemd is. Wie er alles over weet is Ronald de Krook. Ja, Ronald, dit was vroeger dus water. Ja, je hebt je geschiedenisles goed geleerd. Dank je. Ja, Ede, voorheen Igenote, was een gehuchtje. En in de tijd van Maurits, rond 1604, zijn hier de eerste huizen ontstaan. Ja. En hier liep het riviertje de E. En zo is dat ook verbasterd naar Die. Je kent ook het volkslied. Zeker, zeker. Van Die tot Fontenesse. Dus rivier de E, dat is verbasterd naar hier in de volksmond Die. Ja, jij bent natuurlijk voorzitter van de dorpsraad, dus dit zijn wel kennis die erbij hoort, hè? Ja, natuurlijk. Natuurlijk, dat is... ja, dat hoort zodat je iets weet van je geschiedenis, van je dorp. 'Cause I don't know when the morning dawns again. We're floating in the... Ja, ik sta hier voor het schoolgebouw in Ede. We gaan praten met een man die heel lang directeur is geweest van deze school. We gaan het alleen niet zo heel veel over de school hebben, met name om de oorsprong van zijn naam. Die achternaam dat was niet zo'n probleem, Stalens, want mijn vader heet toevallig ook zo. Dus dat was snel opgelost, maar die voornaam dat was wel een probleem. Er werden allerlei voorstellen gedaan, maar er markeerde overal wel wat aan. Tot op een gegeven moment mijn vader de knoop heeft doorgehakt. Hij zegt, die kleinier, ik ben nou nog niet groot, maar toen was ik nog veel kleiner natuurlijk. Die kleinier die is geboren zo'n paar honderd meter van de grens met Vlaanderen. Dat wordt er een die wil friet. Had hij daar gelijk in? Vandaar mijn voornaam. En hij heeft inderdaad gelijk gehad, maar ik vind het heerlijk. As long I'm not dreaming. We gaan de topografische kennis van de inwoners van Ede weer eens testen, want weten ze eigenlijk wel waar dat ligt. Ga je mee? Ja, natuurlijk. Leuk. Waar ligt Ede? Nee, je zit er wel heel ver vandaan hoor. Je hebt nog 1 poging. Ja, hierheen. Hebben we het goed? Nee, het is deze. Nee, het is wel deze. Nee, het is wel deze. Maar Morgen zijn wij in Ossenisse. Weet je dat ook te liggen? Maar nee. Nee? ja, liggen? Ossenisse, ja. Wel eens hier ergens. Het is wel aan die kant, maar iets hoger. Ja, mevrouw, weet u ook waar Ede ligt? Ik denk het wel, ja. Ja, kunt u het eens aanwijzen op de kaart? Ja, anders heb je de kaart. Ronald, ga moet mij hebben. Oh, dit is vals spelen, hè? Ja, vals spelen. Oh, ja, maar ja, goed, ja. Daar staat zo weinig op. Ja, Hendrine, dat was hem alweer ons bezoek aan Ede. Wat vond je ervan? Eigenlijk 3 woorden. Fantastisch, geweldig en hartstikke gezellig. Ja, helemaal mee eens. Morgen zijn we in Ossenisse en in Zeedorp. U kunt het uiteraard allemaal weer volgen. Tussen 9 en 12 op de radio en vanaf 6 uur op tv. Graag tot dan.